gestart van het tegen de 200. Natuurlijk ook een recht herzlich willkommen an unsere Freunde aus Nettetal, werde ich später noch mal separat begrüßen. Graag uw aandacht, Ihre Aufmerksamkeit bitte von Herrn Jo van der Velde. Dankeschön, Rob Noot. Welkom. Fijn dat je er ziet. Herzlich willkommen. Ich freue mich, dass hier fast alle da seid. Und dieses Jahr, 2017, wird für Tegelen ein besonderes Jahr. Dat weten we allemaal, we hebben dat allemaal in de kranten, in de Zeitungen, in de Rheinische Post, in de Grenslandzeitung, alles hebben we al bijna gelezen. En ik wil het vuurwerkje heel kort haaien, want we gaan dadelijk samen met u allemaal, tenminste voor zover dat ken, gaan we heel even, we moeten toch voor een bijzondere daad die we door gaan doen, 2017 voor Tegelen en Kallekerk en Nettetal in te schepen. Maar voordat ik dat doe, wil ik toch, denk ik, en dat zal ik niet kwalijk nemen, wil ik toch enkele mensen in het bijzondere en in dit bijzondere jaar toch welkom heten. En dat is op de eerste plaats, is dat, en dat vind ik heel fijn, dat de burgemeester Christian Wagner van de stad Nettetal hier aanwezig is en gleich ook ons etwas erzählen wird. Herzlich willkommen, Herr Christian Wagner. En natuurlijk ook, en zo moet ik bijna zeggen, was een eigen wethouder uit Tegelen Stijl, Hanno Lamers, ook dicht, en ik moet dicht tegen dik zeggen, een speciaal woord van welkom. Hanno Lamers, welkom. En als je het moment dat ik iedereen bij naam kon nemen, dan heb je het mis. Maar ik wil daarom ook wel de voorzitter met zijn bestuursleden van de burgerverein Kallekerke, de Heinz Willy Smits, oftewel voor goede bekende onze tutor ook Heinz Willy en die mitglieder van harte welkom. Uiteraard, en die moet u zeer zeker niet vergeten, ons eigen comité van aanbeveling en de bestuursleden van Tegelen.nl en uiteraard ook onze adviseurs. Diegenen die zeer zeker niet moet vergeten, dat zijn de meesten. Dat zijn namelijk de vertegenwoordigers van de verenigingen, de vertegenwoordigers van de stichtingen, of het nu vastelovensverenigingen zijn, of het nu voetbalverenigingen zijn, of het nu hockeyverenigingen zijn, of wandelvereinen, allemaal die vertegenwoordigers. Wat de kerk eigenlijk is voor het komende jaar, want van u zien we allemaal afhankelijk, geen allemaal van harte welkom. Dus heer, een applaus voor uzelf. En dat is ook wat ik op de laatste plaats, maar dat heb ik dus bewaard, want die zullen als eerste optreden. Dat zien namelijk ons huzaren van Glazenap met Euro-oberst Frank Voet. Van harte welkom. Nu dat ik meen dat ik u allemaal van harte welkom geheten heb, wil ik u toch vragen samen met ons allemaal naar buiten te gaan, die kant doet, voor u dus links, voor mij rechts, door om een speciale wijze toch dit jaar en deze expositie op een bepaalde wijze, ja, dat kan ik niet zeggen, want dat doen de burgemeester met Hanno Lamers, maar laat ik dat wel zeggen, 2017 op een bijzondere wijze in te zetten en op een andere wijze nog eens gaat extra loog te geven. Ik verzoek u daarom allemaal nu even samen naar buiten te gaan. Dank u wel.
Is dat de beste plaats? De beste plaats wat betreft shot op 100%. Ik weet het niet, ik kon me verrassen. Ik geloof ik ben altijd wat... Ja, maar ik kon niet vertellen wat het is. Oh, nu moest gewoon de veur komen aan de stad. Kom maar eens. Dat is ganz goed. Van de huzaren van Glazenap. Dit is al het regiment de overlag geven. Het bijzondere jaar. 2017 de bijzondere jaar van Tegelen. Zoals je weet zien we dit jaar op 24 februari, zien we 200 jaar geleden, zien we in Nederland gekomen. Op het moment dat zij de scheut gelost hebben, verzorgen we met z'n allen de ballonnen de kant moeten laten gaan voor de wind dat wil. Helemaal goed. En ik blijf zo voltreden. Dan, je moet Achtung, fertig machen zum Schießen. Zusammen, je moet Achtung, Rechterhand ans Gewehr, das Gewehr hoch, spannt den Hahn, schlagen ab, Feuer! Die Karabine, senkt! Karabine am Haken! Beste mensen, ik denk dat het toch een beetje ludiek was wat we net gedaan hebben. En wie ik ook gezegd heb, wie bepaalt nooit waar ballonnen heen gaan, dat bepaalt de week. En wat 2017 gaat gebeuren, dat bepaalt niet de week. Want zelfs de ISO vanmiddag heeft ons niet tegen kunnen houden. En ik hoop dat de inzet, we met z'n allen en veel ervan zien hier aanwezig, de inzet die wij nu in 2017 laten zien, zowel aan de gemeenschappen tegen, maar ook aan de grootgemeente Venlo, waarvan hier aanwezig ook onze wethouder Hanno Lamers, dat we dat op een waardige wijze zou kennen en willen overbrengen, zodat we ook voor een deel van de gemeente de mogelijkheid krijgen om 2017 voor Tegelen en omgeving om dat ook op een waardige wijze te doen. En dat het niet noodzakelijk zou moeten zien dat we voor alles wat wij organiseren, niet wij organiseren, maar wat verenigingen organiseren, dat we door dadelijk wel een entrees voor moeten gaan heffen. Dat zou jonger zien in zo'n 4 jaar. Maar dat kan natuurlijk ook alleen maar doordat als we mensen hebben die zich helemaal vrijwillig inzetten, en er zijn er veel die dat doen. Verenigingen die kosteloos zich inzetten, die hebben die verenigingen wel beloofd dat wij voor het kostenneutraal zullen proberen te haaien. Moeten haaien. Want het kan natuurlijk niet zo zien als mensen zich inzetten dat ze dadelijk al nog geld hebben. Wat dat gaat, ben ik ervan overtuigd dat samen met ons mensen en met onze sponsoren, en ook die mogen zeer zeker niet vergeten, mogen we samen allemaal het glaas heffen en wil dan nog het woord teruggeven en Rob die dan onze sprekers zal aankomen. Proost allemaal, proost hier allen. Ja.
Meine sehr geehrten Damen und Herren, geachte Damen und Herren, ich freue mich sehr, heute bei Freunden zu Gast zu sein. Ich bedanke mich ganz herzlich für die Stadt Nettetal, für die Bürgerinnen und Bürger der Stadt Nettetal, des Stadtteils Kaltenkirchen, für diese Einladung zu den Feierlichkeiten, zum Auftakt der Feierlichkeiten für 200 Jahre Techelen in den Niederlanden. Ich freue mich sehr, dass die Organisatoren, ich nenne hier insbesondere Herrn van der Velden, dies mit uns gemeinsam auf den Weg bringen. Ich freue mich sehr, dass für die Stadt Venlo der Kollege Lamas heute hier ist und dass wir einen würdevollen Rahmen dafür finden, etwas Schönes zu feiern. Wir feiern etwas Schönes, weil am Ende und in den letzten Jahrzehnten dieser 200 Jahre die ehemalige Gemeente Techelen zum Königreich der Niederlande gehört, eine wieder stärkere Zeit der Gemeinschaft, der grenzüberschreitenden Zusammenarbeit und der Freundschaften und des gemeinsamen Feierns sind. Das war in diesen 200 Jahren nicht immer der Fall und ich finde es ausgesprochen gut, dass die Initiatoren dieser Feste für 200 Jahre dieses Datum zum Anlass nehmen, in einer ganzen Vielzahl von Veranstaltungen auf ganz unterschiedliche Art und Weise diesem 200-jährigen Reigen sich wieder bewusst zu werden. Zeer bijzonder voor mij. Ik doe het in een tegels. Als er Venlose woorden tussen zitten, dan corrigeer ik maar. Ik mag de heer Van der Velde een kleine correctie moeten zijn. Het werd houder geloof ik, of het houder. Haaier. Het is haaier. Het is haaier. En ja, volgens mij, ik heb net gehoord dat we, als we niet 4 keer, als we in Duitsland waren, dan hadden we 4 keer wereldkampioen geworden. Maar volgens mij gaan we al 3 keer zelf. Dus een goede middag aan allen hier. Bij de start van dit Tegelse jubileum. Ja. In het bijzonder natuurlijk aan de burgemeester van Nettetal, Herr Wagner. Het is bijzonder hier om gezamenlijk dit feestjaar te openen. We staan hier even kort stil bij het feit dat Tegelen en Stijl dit jaar 200 jaar bij Nederland huren. Dat doen we niet alleen vandaag, maar het hele jaar door. De heer Van der Velde heeft het al genoemd. We zien hier al een fantastisch resultaat ervan. We zien hier heel veel verenigingen, aan carnavalsverenigingen en natuurlijk de Obers Put met zijn manschappen. Er zien er nog veel meer en die zullen allemaal meedoen aan dit fantastische jubileum. Zonder die waren het natuurlijk nog niet tot stand gekomen. Complimenten ook aan de Stichting Tegelen en alle betrokkenen voor de organisatie van dit programma. En volgens mij belooft het een fantastisch, bijzonder mooi jaar te worden. Toch wil ik bij 2 kleine dingen nog stilstaan. Herr Wagner heeft dat ook al genoemd. Ik denk, dat is ten eerste, zien we dat we heel veel gemeenschappelijks hebben met onze buren in Kaltenkirchen en Nettetal. En dat tussen hier al met name aan deze vastelovend tentoonstelling. Die we hier vanmiddag openen. Die gemeenschappelijkheid die schept een band, een historische band. En die we verder moeten opbouwen als dat mogelijk. Ten tweede wil het jubileumjaar zien dat wij hier in deze grensregio bijzonder trots mogen zien op het rijke verenigingsleven. Tal van verenigingen aan beide zijden van de grens zien hierbij betrokken en geven door mij dit jubileumjaar een extra glans. Zonder uw medewerking was dit niet tot stand gekomen. Ik wil